ken een man die nee zei tegen onrecht. Toen iedereen ja zei of zweeg. Een man die zei, ik ben tegen. En dat niet alleen dacht, maar ook deed. Geraakt door wat hij zag, keerde hij zijn blik niet af. Je bent toch een mens, ik ben toch een mens. En komt het erop aan en je komt oog in oog te staan. Met onrecht dat wordt aangedaan, dan ben je toch een mens. Dan ben ik toch een mens. Dan denk je niet meer na over gevolgen en gevaar. En bij het zien wat moet gedaan, zegt hij, dan doe je dat gewoon. Ik ken een vrouw die ja zei, toen haar de vraag werd gesteld. Een mens een schuilplaats te geven tegen onderdrukking en geweld. Geraakt door wat ze zag, keerde zij haar blik niet af. Je bent toch een mens, ik ben toch een mens. En komt het erop aan en je komt oog in oog te staan. Met onrecht dat wordt aangedaan, dan ben je toch een mens. Dan ben ik toch een mens. Dan denk je niet meer na over gevolgen en gevaar. En bij het zien wat moet gedaan, zegt zij, dan doe je dat gewoon. Ben ik een mens die nee zegt, als iedereen ja zegt of zwijgt? Ben jij een mens die ja zegt, als iemand in nood naar je kijkt? Je bent toch een mens, en ik ben toch een mens. Die komt het erop aan, op zal staan. Tegen onrecht dat wordt aangedaan. Jij bent toch een mens, ik ben toch een mens. Jij bent toch een mens, ik ben toch een mens. Een mens die zegt, dat doe je toch gewoon. Dat doe je toch gewoon. Dat doe je toch gewoon.